Voor skipper Anno Hoekstra van Watten is het een heel rekkenwerk. Onder de hand van de wetterstanden in de Nederlandse rivieren berekent er hoe ter aas varremat. Want het wetterpeil in de Maas, de Rijn en de IJssel had nog niet zo leeg west. Morgen staat Hoekstra op zijn schip dat in Hengelo leidt om zout te laden dat naar Duitsland mat, oer de IJssel. Normaal gesproken varen we met 2,60 meter, maar wij op het Twentekanaal varen. Dat betekent dat ik nou nog 1,70 meter diepgang maai, of tenminste kan varen op de IJssel. En dat betekent dat we heel wat tonnage achterlaten. Normaal laat ik 1400 ton in het schip en nou maar zo'n 100 ton. Wat zijn de gevolgen daarvan? Ja, dat de gevolgen binnen natuurlijk van dat baaien natuurlijk dat zout nodig had via de industrie. En de gevolgen is dat er skippen bij komen matten. Drokke, maar ook zwargelijke tijden. Want nu al had de wetterstand in de Rijn haast het leegterecord van augustus 2003 bereikt. En Hoekstra is benauwd dat het wetterpeil alleen maar leger worden zal. Hij schuurt milieuversmorging als oorzaak. Want wat wij vroeger leerden op school, wie dat de Rijn eigenlijk een gemengde rivier was. Dus het is een gletsjerrivier en een regenrivier. Maar wat ik nou dus zag, is dat die Rijn volle meer afhankelijk wordt van het Rijnwater. Nou ja, dat hebben we de laatste 5, 6 weken. Ik weet niet wanneer we de laatste Rijn bij hond hebben, maar dat is wel heel lang liend. En dan wordt die rivier natuurlijk net voet. Dus het water dat stroomt wel voort. Voor eerst binnen er meer skippen nodig en profiteert de binnenveert van de situatie. Maar als die terugzet, had dat krijgt weer nadielige gevolgen. Als het nog minder wordt, dan kan het wel eens gebeuren natuurlijk dat ze op een gegeven moment zeggen van ja, het wordt zo duur met die binnenvaartschepen. Dat ze misschien op het spoor gaan.